Mannen, luister Nicky. Ik heb een goed liggen napuizen. Hè. En ik heb een plan gevonden om snel beroemd te worden. We doen mij om een bakkerbeker. Goed plan. We zetten Bob in de goal, Chris linksbak, ik in middenveld. Maar die coole, luister Nicky. Een bakkerbeker, dat is geen voetbalcompetitie. Dat is een zangwedstrijd, hè? Een zangwedstrijd, dat is voor Jeannette. Nee, we kunnen er veel poen mee pakken. Allee dan. Waarom niet? Zo gezegd, zo gedaan. Chris en Bob beginnen volop te werken aan nieuwe nummers. Koen begint te trainen. En Karel vraagt de laatste kwartaalcijfers op van de Bakkera-beker. Ja, de Bakkera-beker, dat was een provinciale liedjeswedstrijd. En om de een of andere bizarre reden traden Clouseau en Ingeborg daaraan voor de provincie West-Vlaanderen. Waarop Koen Wouters hun optreden opende met de gevleugelde woorden... Wij zijn Clouseau, dit is van Brussel, die brug. Zwoele zomeravond, verschrikkelijk cliché. Die avond in 1988 ontpopte ex-voetballer Koen Wouters zich tot charismatisch podiumbeest. Je was alleen maar een verlangen, je was niet meer dan dat. Heel Vlaanderen smelt voor de betoverende puppyblik van Koen. Je was alleen iets wat ik nodig had. Een ster is geboren. Zelfs ik kreeg vlinders in mijn buik toen Koen naar mij keek. En dat was nog maar alleen op de televisie, hè.